Ja, volgens mij zit het kapot in. Er zal er een gat zien voor. Maar mij bij er wel wat vet op het kloot. We hebben alles maar dit ding beleefd. We hebben om de wet met het ding. Boel emoties. Ja. Ja. Heb je eerste kampioenschap ooit mooi maken? Hè? Eerste plekje. Eerste plakje, ja. Dus, Zo het willen, zo die zelf. ja. Dreamteam. Dat is ze ja, maar... Ik weet niet dat Douwe dat ik zou zeggen. Dat Nee, toch nee. wat stelletje Wij vonden het zelf wel. Heiligen der heiligen. In Cape net? Ja. Ik weet niet of hij staat droog verloren. Ja, toen is roeflijn. Voor 2 scootjes rint het min au. De Snekerpan en het dorp Huzum matten de wedstrijd verlitten met averij. Voor mij hebben we dat hier hebben eerst een protest verlenen in Grauw, dat hier. Maar later in hoger beroep hebben we gewonnen. Ja. En toen hebben we op Lemmer ik nog omleid. Een drama joort aan het begin van de wedstrijd. Het scootje van Snits keert nog voor de wedstrijd begint om. Ik weet nog heel goed waar Douwe stond. Die stond bij het wand. Ja. Ik zei het hem Douwe, hij is al wat flauw hè. Hij is niet lekker. Oh. Nou, en vlaag hebben we al om ik. Ja. 2 keer werd bezocht het scootje oranje te loeken, maar het slag het net. Toen hebben we die wedstrijd het mooi diend. Dus dat weer net het ideale scenario voor een kampioenschap. Nee. Hier bejoegen het op en of hier weer toen hebben we omleid horen dat je speel weer op en werden we wedstrijden lopen. Ja, trainen. Ja. Had er maar iemand die zei van, nou wie dat wel kent, nou dat wie een zuurtje, dus dat doe je net te zitten. Dat wie altijd vol gas erin. Wat voor skipper die Douwe in 94 voor je? Ja, een hele goede skipper natuurlijk. Geweldig gemotiveerd. Echt een leider, echt een mentor. Ja? Ja. Wel grappig hadden we dan een drokke wedstrijdhand in. Dan gingen wij altijd direct het rom in. En een bakje koffie, maar eerst al dat bier, weet ik veel wat. En daar waren die zonder hem altijd even na. Ja. Dan gingen we achter op de hydra, op roef. En dan moest eerst alles even bij hem te plak vallen. Ja, langslieden. En dan zie je hem letterlijk mijn fris gezicht weer binnenkomen, maar dat hier er echt even nodig is. Maar Douwe Visser begint te jaaien. Hij pakt de tweede plak en gaat nou efter Grauwen. Wat denk je wat dat scootje voor hem betekent? Een levenswijze. Denk ik, Dat is echt een deel van je leven. Echt, Hij had gewoon heel zijn werk erop gepast, no? Ja, Alles. En dat weer heel erg belangrijk. Hij weer er heel erg mee bezig. Volle belangrijker als zijn werk. Ja. Douwe Visser wordt kampioen. Vreugde aan boord van de Snekerpan. Eerste keer kampioen en hoe dat verdwaasd door het eiland heen herinneren. Maar wacht je er uiteindelijk eens een keer uit een boot kennen om verder te gaan. En dan als je dan over de finish gaan en je bent kampioen. Nou, prachtig. Hij is wel een boegbeeld Icoon. inderdaad, hè? Een icoon. Ja. Als dat in de adelaarsklassement is, zoals Jost. Ulbers dit voor hem, Lodewijk ook, nou meer net, 3 of 6. Hij is redden, ja. In dat rijtje vind ik eigenlijk dat hij er 4 bovenop moet staan. En daarom vind ik het een icoon. Zal ik even wat slechts vertellen? Want